Yes. Oké. Die onderuit zo, moet je nog hoger? Dan gaat hij eronder uit zo. Nee. Moet je nog hoger? Helemaal los. Dat zal daar nog een de wielen van de bus, hè? En nu moet hij een stukje... Uitstekend mensen. Ja, ja, of gaat hij er langs? Ja, gaat er langs. Ja? Gaan we er een klein beetje zakken. Of en dan moet hij daar geholpen worden misschien. Maar hij gaat er net langs. Oeh, hij gaat een beetje scheef hierop, kijk. Dan gaat hij deze kant op. En zolang hij nog niet op rust helemaal, dan kunnen we hem nog manoeuvreren, die maat. Oh, zie je hem al? Ja. Ietsje deze kant op.